dat hij het niet doet? Ja? Ja. Sommige mensen vragen zich ook echt af of het wel werkt. Nou, bij heel veel auto's wel hoor. En deze moet je handmatig indrukken. Oké. Dan hoort hij wel op te lichten. Ja. Straks even melden. Nou, weer naast het ziekenhuis. Naast. Daar, Ja. ja. Alles in de stad is naast het ziekenhuis. Ja. We kunnen hier wel linksaf en dan moet je echt Ah, een ja. stukje muurhuis ook rijden. Wat wel heel leuk is, maar ik neem de gok even niet als er een vrachtwagentje staat of zo, dan zit je vast. Mijn vorige CVA bij 90-plusjarigen bleek gewoon enorm bradycardie te zijn. Ja. Die was daar ook bewusteloos bij. Toch die rotonde oprijden. Ja. Lesauto. Ach, jezus. Wat is dit nou weer? Ik verwacht niet ook niet die man. Ik denk van, Nou, gelukkig zit hij in die auto. ik denk die 2 minuutjes. Ja, doorrijden. We zijn er bijna, of niet? 102. Hier, 102 links en 2. Ja, hier is het hier op het hoekje. Ik ken het al niet. Nou ken ik het, nu ik dit zo zie. Ja. Kan proberen. Midden in de stad, joh. Nee, dat gaat niet lukken. Weet je, ik laat hem wel even hier staan. Hè. Ik zet hem even tegen de muur aan. Ja. Anders staat het helemaal vast. En vast. Zo te voelen.